Het is heel druk. Helaas hebben we eigenlijk vanaf de vorige golf niet veel uit kunnen rusten, omdat het eigenlijk al sinds begin van corona eigenlijk continu druk is geweest. Ook eigenlijk bijna niet af is genomen. Ook in de tijd dat corona wat minder was, was het ook druk. En nu neemt het toe. Dus nu zie je dat op de afdeling we moeten uit gaan bereiden. Je ziet dat de druk gewoon toeneemt. Je ziet dat de bedden vol lopen met coronapatiënten. Dus je ziet dat de druk toeneemt op de IC. En je ziet dat er steeds elke keer weer mensen binnenkomen met corona, vooral nu. De angst vooral is het niet kunnen bieden van de zorg die je eigenlijk zou willen geven als verpleegkundige. En dat wil eigenlijk zeggen dat je meer patiënten moet verplegen dan dat je normaal gezien deed. En dat je daardoor eigenlijk niet helemaal goed de zorg kan geven die je eigenlijk zou willen geven. En dat geeft een gevoel of dat je het niet goed doet. En dat is een heel vervelend gevoel, omdat dat eigenlijk raakt aan je professie. Je bent er, hè, om voor de mensen te zorgen. En als je dat dus niet goed doet, dan geeft dat geen fijn gevoel. En dat maakt het dat je ziet dat mensen daar heel erg tegenaan lopen. Het is sowieso super fijn dat mensen komen helpen. En dat is een heel mooi gebaar ook. De OK komt helpen, de buddies komen helpen en zo, zo leer je ze kennen. En zo leer je ook eigenlijk de verbinding zoeken met elkaar en zo leer je ook van elkaar. Hoe vervelend het ook is dat de andere afdelingen af moeten schalen, maar het is wel mooi dat ze ook komen helpen, dat ze ook kunnen helpen. En dat je daarmee samen de zorg kan geven om alles een beetje overeind te houden, om de zorg kan geven voor de patiënten die ze nodig hebben. Dat helpt gewoon enorm. Dat geeft gewoon ook wel een boost, vind ik. Wat ik belangrijk vind is dat je naar elkaar omkijkt. Hè? Dat je oog hebt voor elkaar, om elkaar te helpen. En dat je elkaar ook een beetje de ruimte geeft. Sommige keuzes zijn niet altijd even leuk, allemaal even makkelijk. Maar een beetje begrip voor elkaar, ook nu, vooral nu, vind ik gewoon heel belangrijk. Hè? En zie naar elkaar om, kijk naar elkaar om elkaar te helpen als het nodig is.